En vooraleer we nu te zien krijgen wie je echt bent, ga ik toch nog eens even aan de overkant. Jens, wie is dit? Ik ga bij mijn eerste idee blijven van de allereerste week, denk ik. Ik ga voor Stan van Samang. Julie. Nee. Hey, ik doe ook aan hun beste, jongens. Jongens, stop. Ik probeer ook maar. Julie. Ik ga gokken voor iets dat zij niet gaan zeggen en ik ga voor Michiel de Meijer. Nee. Nee. Ja, dan... Sorry, oh, merci, hè. Sorry, sorry. Karen. Ik weet het zelf niet 100% zeker, maar ik ga dan mee in de mening van mijn collegaatje een paar weken geleden, Laura. En ik ga voor Giovanni Kemper. Giovanni Kemper. Tot slot, Sean. Dat is populair. Zeg dat dan ook, hè. Ik weet het echt niet. Ik weet het echt niet. Jonge zingende springend veld, Sieg de Donker. Sieg de Donker. Nee. Ik doe ook maar mijn best. Oké, jongens. We gaan het zien, we gaan het weten. De maskers vallen af, Duiker. En deze keer ben jij aan de beurt. Vertel het ons. Wie ben jij echt? Zeg, hoe is het met u? Goed, nee. Ja, goed. Hoe was het om in zo'n pak te zitten en plots een ander leven te leiden? Ja, supergoed. Ja? Heel raar wel. Ja? Ja, en zeker waarom? Om zo voor het eerst op het podium te staan en zo te denken van... Eén, gaan ze me niet herkennen. Twee, doe ik niet te veel? Ja, het is heel raar. Ja. Het is heel raar. Zeker omdat je... ik zit in een band, ik zit in een kennenband, in RFF. Je bent gewend om op het podium te staan, maar in één keer kent niemand je. Nee. Ja. Dus dat is mega vreemd. Ja. Maar super tof. Ja. Maar jij was een van de mensen waar jullie het langst naar op zoek zijn gegaan. Tot ene Laura Tesoro kwam. Ja. Oh, echt. Ik had een stress. Ja, dat is allemaal. Oh, dat was niet normaal, jongen. Ja, als je elkaar zo goed kent. Die zei ook letterlijk, dat kan niet anders. En normaal is er maar één iemand die dat zegt als Karen, dat kan niet anders. Ja, ik was super zenuwachtig. De productie kwam naar me toe en zegt, deze liveshow zit Laura in de jury. En ik zo... Oké, ik word ontmaskerd. Het is goed. Het is gedaan. En ja, effectief. Ze zei het direct. Ja. En ik dacht alleen maar... Shit. Ja. Zeg maar, Sean, dus toch Gio Kemper. Ja, straf gedaan. Echt waar. Nogmaals wil ik eens zeggen. Ik heb u nu live meegemaakt. De eerste show live bezig gezien en vooral ook gehoord. En ook thuis zo goed gezongen. Heel straf gezongen, absoluut. Echt, ik ben blij dat je je op deze manier weer opnieuw op de kaart zet. Of toch weer nog voor een ander publiek misschien. Dank je wel. Ja, straf. Ik heb het best gedaan. Het zal wel zijn. En wat ik heel tof vond, was... Jij was een van degenen die constant in je personage zat. Hè? En dat is lastig, kan ik me inbeelden, toch? Ja, dat is heel moeilijk. Zeker omdat het zo traag is. Ja. En je zo aan het zweten bent, aan het hijgen bent van het dansen. Die zit... En dat is echt... Ah, dat is verschrikkelijk. En zweten. Maar was het zelfs voor iemand als jij, die professioneel zingt, moeilijk? Ja, dat is echt... Leg dat zet aan de mensen thuis, wat is er nu zo moeilijk aan? Die helm, die laat gewoon geen lucht door. Nee. Niets. Je zit gewoon constant eigenlijk, klinkt heel vies, in je eigen lucht te ademen of zo. Ja. En dat is zo warm... Dat als je een uithaal moet doen, dat je van tevoren al denkt, ga niet lukken. Dus ja, het is heel moeilijk. En vooral dat zweten en dat dansen erbij en dat pak is ook niet gemakkelijk. Ja, en je mag het dan nog eens tegen iemand zeggen ook. Ook dat nog eens, ja. Hoeveel mensen wisten het bij jou? En wie wist het? Een handvol mensen, denk ik. Je moet wel op een gegeven moment. Wij draaien nu voor Nachtwacht. Ja. En mijn collega's zeggen, maar waarom ben jij nu al door? Of waarom ben jij zo moe? We hebben toch een heel weekend gehad? En dan denk ik, ja, wacht.
wacht. Ja. Ik niet. Dus op een gegeven moment moet je wel iets meegeven. Je kan niet anders.